Eventjes op die site reed dubbel diep gecheckt. De kleur is goed en het patroon dat liep perfect. Maar de wies naar zo de koerste hulp geen moord. Zelfs de centimeter weet zich geen rood. Toch mijn opbewonnen fooi, de bestellingen gefixt. Met geen centje pien bij Ali kost het niks. De vraag is weer al ons mensen voor gemat. Of zien we bij de buurt gepakt? Duik Ali Express. Weken wachten in de stress. Want kunt de Ali niet, is vastelovend niet compleet. Duik Ali Express. Het duurt nog al een week of 6. Alles binnen voor die dag is het gewoon met het gedrag. Dan geven we Ali een medaille. Is vastelovend kans geslaagd. Friedrich Mergelgeit, de bel, de kammerrood van PostNL. Met het rood-geel-groen pakket wordt de 4 dag super vet. We zien gered. Duikt Ali het Express. Weken wachten in de stress. Want kunt de Ali niet, is vastelovend niet compleet. Duik Ali het Express. Het duurde wel een week of 6. De buit is binnen voor die dagen, dus geduld met het geklaag.